Een hele goede avond. Hoe kunnen we de mensen inspireren? Dat was de laatste jaren de gedachte achter de filmpjes en de reportages onder de noemer Wij zijn Limburg. Zoals het initiatief in de wijk Heer Schuivae, waar eenzame ouderen elkaar opzoeken en energie vinden bij elkaar. Er zien lui bij, die zien pas een half jaar alleen. En die waren gans teleurgesteld in het leven. En die bloeien heel gans hoor. Ja, dat is te horen. En dat mooie initiatief proberen we vandaag nog verder uit te rollen met de lancering van het nieuwe platform Wij zijn Limburg. Gedeputeerde Robert Hausmans komt vertellen welke tips en tricks er allemaal te vinden zijn online. En degene die u dan naar dat platform toe moet lokken is Kirsten Paulus. Want zij presenteert de wekelijkse programma's van dat nieuwe Wij zijn Limburg. Vanavond trappen we af in deze speciale aflevering van Avondgasten Wij zijn Limburg. Ja, van harte welkom en mooi dus dat we zo'n nieuw platform kunnen gaan lanceren. Doen met de gedeputeerde van de provincie Limburg, Robert Hausmans. Hartstikke fijn dat u er bent. En ook mooi dat dit programma, de sociale agenda, in eerste instantie een initiatief was van de SP, van Marleen van Rijsbergen. En dat u als PVV-gedeputeerde daar toch een mooie nieuwe draai aan geeft. Ja, het programma, de sociale agenda, is voor de eerste keer genoemd als sociale agenda in de tijd van Marleen van Rijsbergen. Maar het ging nog verder terug. Deze provincie heeft een traditie van zich actief mengen in het sociaal domein. Dus ook de vorige deputés Krebber, Van Dijk, maar ook mevrouw van Rijsbergen hebben daar hard aan getrokken. Ik mag dat nu doorzetten en we doen dat met een versterkte focus. Maar vooral ook gericht op implementatie en verduurzaming. Ja, en dat is heel mooi. Praten we dadelijk over verder. Maar goed dat het gaat over de inhoud, inderdaad, niet over de poppetjes. Kirsten Paulus, je bent er ook. Maurice. En hoe is dat aan de andere kant van de tafel? Wennen, Maurice, wennen. Ja, maar tot nu toe bevalt het goed. Tot nu toe gaat het, hè. En wat ga je doen voor het nieuwe platform? Nou, aanstaande vrijdag starten wij hier op L1 televisie met een nieuw programma. Wij zijn Limburg. En daar laten wij verenigingen in zien. Maar ook gewoon mensen die op hun eentje een idee hebben om de provincie wat mooier te maken. En dat zijn vaak ideeën die op een of andere manier nog niet van de grond komen. Of verenigingen die... Ja, waar iets aan de hand is, die gaan en proberen wij te helpen. Dat is het idee van het programma. En dan ga jij op visite? Daar ga ik op visite. Niet met een zak geld, want wij hebben geen zakgeld. Misschien dat meneer Hausmans daar verandering in kan brengen, maar wij hebben geen zakgeld. De bedoeling is dat we met kennis en kunde, ervaring van anderen en ervaring van mensen die het wiel al uitgevonden hebben, die verenigingen en die mensen kunnen helpen. Ja, en dan is bijvoorbeeld Charlotte een van die mensen die inspireerde afgelopen jaar. Zij had geen gemakkelijke jeugd, kwam genoeg moeilijkheden tegen en had ook het idee, als ik misschien een luisterend oor had gehad die eerste jaren, dan was het niet zo slecht gegaan, dan had ik veel problemen kunnen voorkomen. En dus helpt ze nu zelf jongeren die op zoek zijn naar iemand waarmee ze even kunnen praten. Ik ben daar eigenlijk ervaringsdeskundige. Ik ben begonnen als vrijwilliger. En eigenlijk vanuit mijn eigen achtergrond wil ik jongeren bieden wat ik heb gemist. En dat missen was een luisterend oor op het moment dat Charlotte het moeilijk had. Dat kan nu wel op deze plek in de Boegaardenstraat. Hier bellen we dan aan. Want na haar 14e liep het in Bunde mis met Charlotte. Ik denk vooral ook wel, ik ben altijd heel gevoelig geweest. En ook wel een moeilijke thuissituatie gehad. En mijn ouders zijn uiteindelijk ook gescheiden. En daar heb ik me eigenlijk altijd wel heel alleen en eenzaam ook in gevoeld. Ik ben ook gepest en toen ben ik depressief geworden. Heb ik een eetstoornis ontwikkeld, verslaafd geworden. En ik weet niet, heel het traject van hulpverlening ingegaan. Wij willen graag ook naar buiten, dus op een gegeven moment mocht het dan. En zo kwam Charlotte uiteindelijk bij deze Floren terecht. Bij At Ease in Maastricht. Een project om de drempel voor jongeren lager te maken die psychische hulp zoeken. Jongeren vinden het gewoon heel fijn om met een andere jongere te spreken. En al helemaal als dat een jongere is die ook van alles heeft meegemaakt. En dus gewoon snapt waar je gewoon tegenaan kan lopen. Hier nemen we eigenlijk de jongeren mee als ze bij ons binnenkomen. En dan kunnen de jongeren dan hun verhaal kwijt, anoniem, zonder verplichtingen. De interesse voor het project is ondertussen ook gewekt in andere Limburgse steden. We zijn van plan om later dit jaar in Heerlen open te gaan. En we hebben inmiddels ook interesse geproefd vanuit Roermond en vanuit Venray.
Dit is eigenlijk de woonkamer vanuit IS. Dus hier zitten we eigenlijk met z'n allen aan de grote tafel. De vrijwilligers dan en de psycholoog of professional die op dat moment aanwezig is. En ze gebruikt Charlotte voor haar gesprekken vooral de lessen uit haar eigen leven. Behandel mensen met liefde, vriendelijkheid. Uiteindelijk doet iedereen zijn best. En iedereen probeert er wat van te maken. Een beetje jouw motto geworden. Ja, eigenlijk wel. Ja. Een prachtig verhaal van Charlotte dus. En ook eigenlijk een initiatief zoals we dat willen. Dat begint, dat start, maar dat zo'n succes is dat het op andere plekken ook een plekje vindt. Ja, dat is inderdaad, dat is precies wat we willen. Van mensen, voor mensen, gedragen door mensen en daarmee ook duurzaam verankerd. Initiatieven die ook stimuleren en die zorgen dat die maatschappij, die toch gebaat is bij sociaal contact, vooral ook heel sociaal blijft en dat mensen elkaar daarin blijven vinden. Ja, voor wat betreft het sociaal contact, we maakten eerder een reportage in Bezel bij Taalpunt. Daar ging het over het verbeteren eigenlijk van de taalvaardigheid, niet alleen van kinderen, maar ook voor oudere mensen. U sprak daar onder andere, hier gaat de schaar door het lintje heen en betekent dat het Taalpunt is gestart. Wat was er wat u zo aansprak in dat initiatief? Ja, als je gaat kijken naar taal is wat mensen verbindt. Als je gaat kijken naar maatschappij en je komt daarin en je spreekt de taal niet, dan kun je dus ook geen verbinding maken met andere mensen. Je kunt geen verbinding maken met waar je bent. Je begrijpt je situatie niet, je kunt geen formele handelingen doen. Dus taal is echt een bindmiddel voor mensen met elkaar, maar ook met de maatschappij. En ik vind het ontzettend belangrijk dat mensen in Nederland gewoon die Nederlandse taal machtig zijn. En of dat nu mensen zijn die het onvoldoende geleerd hebben hier, die taalachterstanden hebben, of dat die de taal nog moet leren. Het moet voor iedereen mogelijk zijn en iedereen moet dat niveau kunnen halen om in die maatschappij mee te kunnen doen. En taal is het middel om dat te doen. Ja, en in die zin nog super actueel ook nog vandaag. Want de leraren uit de basisscholen die trokken aan de alarmbel om in ieder geval aandacht te vragen voor de problemen die er zijn op de basisschool met lezen. Maar goed, dat is een ander verhaal dus. Kwam voorbij wel in Wij zijn Limburg. Net als andere mooie, emotionele, vaak ook best moeilijke problemen die voorbij komen. Maar ook hele lieve reportages. Zoals bijvoorbeeld van Tristan Canisius uit Brunsum. Die zette in Landgraaf, in Heerlen, in de Oostelijke Mijnstreek een mooie service op om ouderen die misschien alleen thuis zitten, in ieder geval eens even een hart onder de riem te steken met een bloemetje. Hallo. Mevrouw Ticheler. Ja. Bent u dat? En dit prachtige boeket, dat is vandaag... Ik ben te staan op paps. Dit is voor u vandaag. Wij komen u vandaag in het zonnetje zetten, want u heeft dat verdiend. Want u bent op uw leeftijd nog zo zelfstandig. Dan komt u binnen, want Zou ik het eerst eens laten zien, het boeket? Vindt u dat mooi? Geweldig. Ja? Oh, u had het natuurlijk helemaal niet verwacht, hè? Oh. Hoe is het nou mogelijk? U heeft het zo verdiend. Daar hoeft u helemaal geen sorry voor te zeggen. Een bloemetje, u heeft het gewoon verdiend en u mag hiervan genieten. Een klein bloemetje en een moment van aandacht. Het leidt soms tot grote emoties zoals hier bij mevrouw Ticheler. En het gaat dan vaak niet alleen om de ruiker, maar vooral om de moeite, om het gebaar en het feit dat er iemand naar hen omkijkt. En wij komen u vandaag verrassen. Ja, Maar ook namens Kim die daar zit. Ja, maar dus jullie zijn ook van Brunsum of zoiets? Ja, wij zijn van een stichting en wij zetten ouderen in het zonnetje. Tristan Canisius uit Brunsum start het project. Hij werd geïnspireerd door zijn eigen oma. Nou, ik ben een keer naar mijn oma gegaan en toen voelde ze zich helemaal niet lekker. En toen bracht ik een bloemetje mee en toen was ze zo dankbaar. En dan, dat ze echt emotioneel werd ervan. Wacht, even kijken of het hier... Bussers, hier. Toen dacht ik van, ja, dit moeten we gewoon voor veel meer ouderen kunnen gaan doen. Want je ziet wat dat met iemand doet. 95 jaar is Bertje ondertussen en ze heeft vanmiddag een hele hoop energie gekregen. Door Tristan en zijn bloemenhart. Ik vind het hartstikke leuk in ieder geval. Ja, hartstikke leuk inderdaad. De mooie beelden dus uit Brunsum. Voor mensen die vaak actief zijn in verenigingen of bij het kienen of bij de voetbalclub of in de kinderopvang of wat dan ook. Maar die ook zien dat vaak die verenigingen wegvallen. Ja, dat cement een beetje, hoe moet je het zeggen,
verdwijnt. Afbrokkelt. Ja, afbrokkelt, Ja, dat is het goede woord. dat zie je ook wel. En dat kom je tegen, Kirsten, in jouw... Ja, dat zag je eigenlijk al voor dat we met corona te maken hadden. Maar je ziet het en je hoort het ook van verenigingen. Oh, trouwens, iedereen kan, als je nou kijkt en je denkt... oh, mijn vereniging heeft een probleem, dan meld je even op die site, wijzijnlimburg.com. Maar daar zie je ook dat verenigingen soms niet genoeg vrijwilligers hebben om door te gaan. Of, dat zien we heel veel, dat er één karttrekker is die alles regelt. Die weet de lijnen naar de gemeente te regelen, vrijwilligers te regelen. Die op een of andere manier krijgt hij alles voor elkaar en die valt weg. Dan ligt vaak zo'n hele vereniging plat. En zie dat maar eens te herstellen. Hetzelfde bij familieverenigingen, families zeg maar, die een vereniging ondersteunen. Een zwembad in Hoensbroek, er zitten 3 generaties in. Een opa, een dochter en de kleinzoon. Nou, de opa en de dochter willen eruit stappen. Die doen alles, maar wie moet dat opvangen? Kijk, die mensen komen er zelf niet uit, terwijl ik ben er geweest. Fantastisch zwembad. Alleen, wie moet dat gaan opvangen? Het zou zonde zijn als het weg is. En Kirsten, kun je een tipje van de sluier oplichten wat we vrijdag te zien krijgen? Wat ja, we gaan naar Vilt. Ja, dan gaan wij naar Vilt. Een klein dorpje, een mooi klein dorpje. En Vilt was a very important little town. Hadden ze zelf bedacht. Zij waren het voorbeeld voor andere kleine dorpjes. Hoe het wel kon. Dat was nog maar een paar jaar geleden. En nu ligt er een heleboel op zijn gat, wil ik niet zeggen, maar het loopt niet meer. En dat komt omdat daar een karttrekker is weggevallen. En die zoeken eigenlijk nieuw bloed. Nieuwe mensen die dat dorp, de gemeenschap weer op gang brengen. Die de leefbaarheid terugbrengen. Ja. Want dat is eigenlijk wat zo'n vereniging... Laten we eens even kijken dan in die very important little town. Een paar jaar geleden had je echt nog wel heel veel verenigingen. Hè, met het sluiten eerst van de peuterspeelzaal. Daarna het sluiten van de basisschool. De voetbalvereniging is ondertussen ter ziele. Die is vertrokken naar een andere club. En ik denk dat dat soort dingen wel gewoon hebben bijgedragen aan het feit dat Vilt gewoon steeds stiller en leger wordt op dat gebied. Wel, het is inderdaad een dorp waar mensen elkaar overdag niet meer tegenkomen. Ja. Het is ook 's ochtends als je naar school toe gaat. Ik zwaai de kinderen gedag die naar bed gaan. En dat is eigenlijk het enige moment waarop ik ze nog zie. Ja. En anders liepen ze hier door de straat, gingen ze naar school, kwamen ze vanuit school bij de speeltuin elkaar altijd tegen. En die momenten die heb je nou niet meer. Ja, fragment inderdaad bij de Cascade in Vilt. Waar ze, weet ik Kirsten, want daarom staat deze meneer ook achter me, last hebben deze dagen ook van de bijen. Zo, het weer. Dat was daar inderdaad zo. Maar ja, iedereen met ijsjes enzovoort. Ze willen het wel. Een natuurgebiedje, hè? Precies, het is een prachtig gebied daar ook. Daar zat de voetbalclub erachter, maar die is daar niet meer. Ook onderdeel van het probleem. Over die imker gesproken, dat is Joshua Komora. Hij komt uit Sierra Leone. Hij is vluchteling, hij is gevlucht vanwege zijn geaardheid, homoseksualiteit. Hij is hier en heeft een nieuw leven op kunnen bouwen. Dankzij vrijwilligers en bijen. Hoe simpel kan het zijn? Nou, mooi. Kijken we even mee. I'm Joshua Hamid Kuma from Sierra Leone, West Africa. I'm within the community of Maastricht as asylum seeker. I just decided to ask within the agency. I said I wanted to learn something for me to volunteer. Joshua kwam bij bijenboeren terecht via een aanmelding en die wilde graag meer weten over de bijen en wilde opgeleid worden tot bijenboer. Wat imker betekent in Zuid-Afrikaans. Ja. Bijenboeren doet een project waarbij ze asielzoekers laten integreren in Maastricht. Helpen integreren in Maastricht. We zetten maatschappelijke projecten op, organiseren activiteiten in de wijken en leiden de asielzoekers op tot stadsimkers eigenlijk. Ja, een mooi nieuw leven dus, inderdaad, als stadsimker. We zaten hier aan tafel te kijken naar de reportage uit Vilt en toen zei de gedeputeerde, dat is het moment dat we naar Boudewijn moeten. Want Boudewijn die zit in Hamburg, Boudewijn Wijnands. En jij werkt onder andere voor Dietmop. Daar ben je mee gestart. Dat is een heel groot succes. Een soort marktplaats voor vrijwilligers, als ik zo kort door de bocht mag gaan. Of doe ik het dan te kort? Nee, dat klopt zeker. Ja. Wat doe je precies? Wat wij doen is dat wij zien, ook wat in de studio net over gepraat werd, dat steeds meer verenigingen last hebben om nieuwe vrijwilligers te mobiliseren. En tegelijkertijd die groep 1 te vergroten en tegelijkertijd ook te organiseren. Nou, daar hebben wij allemaal slimme technologie voor gebouwd, zodat die verenigingen, maar ook gemeenten en nu dus ook de provincie, die met elkaar te brengen om steeds innovatiever dat vrijwilligersbeleid in te gaan zetten. Ja, je hebt ondertussen succes in andere landen, hè? In Engeland, de Verenigde Staten, die willen weten hoe dat precies werkt. Met name in deze coronatijd natuurlijk blijkt er ook grote behoefte aan te zijn. Wat is jullie geheim? Wat is de sleutel? Ik denk het geheim wat wij doen is dat wij zeggen dat technologie altijd ondersteunend is wat er lokaal gebeurt.
Dus de lokale vereniging, de lokale welzijnsorganisatie en de lokale provincie, die weten wat daar speelt. En technologie, die vervangt niks, die kan alleen versterken wat er al is. En door te samenwerken, in ons geval met meer dan 1500 organisaties, die gezamenlijk meer dan 1 miljoen vrijwilligers vertegenwoordigen, kunnen die impact maken die we nu maken. Ja, nu zit je zelf in Hamburg, of tenminste op een eilandje iets ten noorden van Hamburg. Dus betekent, je kijkt over de grenzen. Zie je dan nog opvallende verschillen met Limburg? Ja, dat zeker. Ik kom zelf ook uit Limburg, geboren in Heerlen. En wat Limburg echt uniek maakt van alle provincies waar wij wereldwijd actief ook bij zijn, althans op lokale gemeenschap, is dat er een superhechte cultuur in Limburg heerst, ten eerste om elkaar te helpen. Tegelijkertijd, wat je ook ziet in Limburg, is dat men bezig is met innovatie om dat ook te behouden. En daar zijn wij één van de onderdelen van, maar continu ook met de sociale agenda op voort te bouwen. Dus wat gedeputeerde Hausmans net ook eerder zei, voortbouwen op wat er al is en dat te verbeteren, dat is echt uniek. En wij zijn heel blij dat we daar een klein stukje in de puzzel van mee mogen maken. Nou, dankjewel Boudewijn Wijnands. Viele Grüße van hieruit. Veel succes met je werk. En ongetwijfeld horen we nog van je. En we vinden je in ieder geval terug straks op de website. Want hij krijgt ook een plekje straks op dat platform Wij zijn Limburg. Ja, Dietmop krijgt daar een plekje in. En dat heet dan Wij zijn vrijwilligers. En dit is nu echt een van die ontwikkelingen waardoor dit platform anders wordt. Er zijn vaak vrijwilligers die kunnen niet de hele dag of de hele week ergens vrijwilliger zijn. Maar die hebben wel een beperkte hoeveelheid tijd ter beschikking. En juist voor die mensen is het ontzettend ook interessant om op die manier toch in contact te komen met verenigingen waar ze echt actief een steentje bij kunnen dragen. Waar competenties gematcht kunnen worden met de vraag die verenigingen of stichtingen hebben. En waarbij je dat cement van die samenleving echt gaat verstevigen. En je weer op een goede manier kunt participeren. Ook als je een hectische baan hebt, ook als je een druk gezin hebt en ook als je maar een beetje tijd hebt. Ja. En kent u het Limburgse woordje Noberschap? Ja, dat ken ik. Oh ja, ik ken het niet eerlijk gezegd dat het Fries was. Maar goed, Kraan van der Plas, die kent het heel erg goed. Die zit in Roggel, daar kunnen we zo dadelijk mee gaan praten. Want die is de initiatiefnemer van onder andere dat idee, dat programma. Goedenavond, hartstikke fijn dat u er bent. We zien inderdaad achter u in het inloopcentrum dat er nu al heel actief is. Dat er genoeg inloop is. Wat doet u precies? Ja, maar ik ben in Roggel actieve burger en ik ben begonnen samen met de huisarts en een projectgroep in 2009. U moet zich voorstellen dat er toen eigenlijk nog niet zo heel veel van dit soort projecten waren. Dus toen waren we best wel uniek. En we hebben toen aan de provincie gevraagd om een pilot te draaien. We hebben dus goed samengewerkt met de vorige gedeputeerde Marleen van Rijnsbergen. We hebben hier een bijzondere pilot gedraaid, omdat wij ervan uitgaan dat vrijwilligers best een stukje informele zorg kunnen leveren. En dat was eigenlijk op verzoek van onze eigen huisarts, die een onderzoek had gedaan en zei, ja, zegt ze, ik ben medisch opgeleid, maar ik krijg heel veel niet-medische vragen op mijn spreekuur. Kunnen wij in ons dorp eens kijken wat wij samen met vrijwilligers en organisaties kunnen oppakken, zodat ik me helemaal kan wijden aan mijn medische taken. Nou, dus we hebben aan de provincie en de gemeente toen gevraagd van, goh, geloven jullie erin? Wij wel. Laat ons maar eens gaan piloten. Dat hebben we gedaan van 2015 tot 2017. En dat meldpunt wat we toen hebben opgezet, meldpunt Noberzorg Roggel, dat is een inspiratiebron voor vele anderen geworden in de tussentijd. En ik mag met trots zeggen dat initiatief nu inmiddels al op 7 verschillende dorpen en wijken draait. Ja, dat is mooi om te zien en mooi om te horen. En ik zie dat achter u een kleine breipauze is ingelast. U doet onder andere uw best om mensen niet in een sociaal isolement te laten komen. We kijken even naar een voorbeeldje van uw werk in Roggel. Ik ben in zin overspannen geweest. Heel erg. Ik zou het niet meer zitten. Niet dat ik dood wil, dat wil ik niet. Maar ik wil gewoon dat mijn dochter en al, dat allemaal niet ging en dat allemaal. Het is heel klein wat wij doen. Het is, niemand ziet wat wij doen. Maar het maakt voor de mensen zelf een heel groot verschil. En dat merk je ook als je er bent. Want dan zijn ze zo blij en zeggen ze, goh, wat fijn dat ze even komt. Dan is het ook lastig voor hemzelf. Hè? In de coronatijd heb ik de mensen gebeld. Dan zeggen de mensen ook, wat fijn dat ik even heb kunnen praten. Want ja, ook dat er niemand kwam. Dus ze praten ook niet. En dat was wel heel erg fijn. Ja.
Het is natuurlijk wel een heel herkenbaar actueel probleem voor veel ouderen die nog altijd toch best bang zijn, toch best een drempel ervaren om zich weer bij anderen aan te sluiten, om dichtbij te komen, bang voor de ziekte, bang voor corona, bang voor een infectie. Hoe gaat u daarmee om? Ja. Nou, wij hebben het omgedraaid. Wij gaan dus inderdaad naar de mensen toe als dat nodig is. En zetten bijvoorbeeld een pannetje soep. In plaats van dat we kom op de soep organiseren, zetten we de pan soep op de stoep. En zoals Miep net zei, we blijven in contact, telefonisch. En we hebben op een gegeven moment hadden we het inloopcafé gesloten. Dat hebben we weer opnieuw opengemaakt. En met een achtneming van alle maatregelen draaien we nu weer elke week. En u ziet nou de Breiklub, die is super blij dat ze weer mogen komen. En we hebben gezegd vol is vol. Dus we moeten daar wel heel erg zorgvuldig mee omgaan. Prima, goed. Ja. Hartstikke bedankt Karen van der Plas. Heel veel succes met uw initiatief. En ook u vinden we straks weer terug op de website, op het platform Wij zijn Limburg. Mooi om te zien. En ik zag u ook stralen, want dat zijn toch leuke dingen om terug te zien. Ja, dit zijn echte pareltjes uit de provincie. Je ziet wat mensen voor elkaar krijgen, zonder grote zakken geld. Maar vooral voor elkaar, waarbij ze elkaar uithelpen, waar ze inspringen op de noden van anderen. Ja, dat is gewoon hartverwarmend. Wie krijgt hier nou geen warm gevoel van? Ja, wat toch ook vaak een beetje van de radar verdwijnt. Hè, omdat we zijn er niet zo snel voor nieuwsitems of wat dan ook. Maar dit houdt Limburg natuurlijk wel overeind. Er is nog een mooi initiatief. Kiek. Ja. Wat is dat dan? Kiek Limburg. Kiek Limburg is ook een website. Die hebben we versneld in de lucht gebracht. Zelfs als beta-versie in verband met de actuele ontwikkelingen toen met corona. Beta. De beta-versie van Kiek Limburg inderdaad. En dit is een plaats waar vraag en aanbod elkaar ook kan ontmoeten. Waar mensen problemen vragen konden stellen. Waar mensen diensten konden aanwijzen. Waar best practices gedeeld konden worden. Dus ook een manier om bijzondere dingen in het licht te zetten. In de spotlight te zetten. Maar ook om met elkaar te verbinden. En vooral in die coronaperiode, toen we hier echt in het heet van de strijd zaten, in die eerste golf, is dit echt een heel erg effectief instrument gebleken. En hebben ook heel veel mensen heel veel dingen op gepost, heel veel van afgehaald. En elkaar weten te vinden. En goede initiatieven hebben elkaar weten te vinden. Vrijwilligers hebben elkaar weten te vinden. Maar ook mensen die het even moeilijk hadden, hebben via dat net de juiste weg weten te vinden. Ja, en de 4 mannen die eraan werken, die hebben elkaar weten te vinden in dit flitsend filmpje. Wij zijn de mensen achter Kiek Limburg. Wij zijn een zoekmachine voor Limburg. Voor burgers, voor initiatieven, voor bedrijven, voor organisaties. Iedereen in Limburg heeft hier een podium en kan gevonden worden. Er gebeurt zoveel bij jou in de buurt. Er zijn zoveel mensen actief in de samenleving en vaak weten we het helemaal niet. Op Kiek Limburg kun je het vinden. Ook jouw idee, vraag of initiatief kan gevonden worden als je het op Kiek Limburg plaatst. Kiek Limburg is de Limburgse zoekmachine, tevens podium voor al je vragen, ideeën, noem maar op. Zoek het op Kiek, vind het in Limburg. Meer weten? Kiek op Kiek. Kiek op Kiek inderdaad. Zijn er nu dingetjes, Kirsten, voor jouw gevoel, waarvan je zelf zegt, als je nu kijkt op de plek waar ik woon, die je heel goed op Kiek zou kunnen zoeken? Ja, ik weet het niet voor de plek waar ik woon, maar wat ik hoop is dat mensen elkaar daar gaan vinden. Want zo'n vereniging kan heel veel baat hebben. Ik denk bijvoorbeeld aan Vilt, aan het dorp, wat we net zagen, waar de dingen niet meer lopen zoals ze zouden moeten lopen. Hè? School dicht, voetbalclub weg en een karttrekker weg. En dan zie je dat een heel dorp opeens niet meer marcheert zoals het zou kunnen marcheren. Terwijl als je gaat kijken naar andere dorpen waar het wel werkt, dan kun je daar de kunst mooi afkijken. Dat hoop ik dat dat zou gaan lukken met Wij zijn Limburg. Of dat je met een vrijwilliger die zich meldt op die site net een duwtje in de rug krijgt om het weer nieuw leven in te blazen. Dat is wat ik hoop. Ja, we gaan vanavond het platform lanceren. We gaan stiekem al even naar de website kijken. En dan kunnen we tegelijkertijd hier de glaasjes neerzetten. Om dadelijk met een toast, inderdaad, Wij zijn Limburg, definitief te starten. Dit is de website. Hier zit u onder andere Kiek Limburg. Deze meneer, die kent u, Boudewijn Wijnands. Die zat net bij ons in de uitzending. Dus mag ik nog wel zeggen? Natuurlijk. Want wat ook heel leuk is, kijk, die pareltjeskaart, dat zie je dus nu. Er staan alle dingen die goed werken. Dankjewel Marlies. Alle dingen waar het goed werkt, die staan erop. Dus dan kun je op die site kijken van buurtverenigingen of een club die het goed doet. En daar de kunst van afkijken. En hopelijk inspiratie van afhalen om het zelf ook op te starten. Ja. Om zelf ook actief te zijn in die maatschappij. En om zelf ook je bij elkaar te pakken. En op een soortgelijke wijze in Limburg gewoon te zorgen dat we bij elkaar verbonden blijven. Zeker nu.
Perfecte afsluiting. Daarmee gaan we toosten. Proosten op de start van Wij zijn Limburg, van het platform. Proost. Proficiat. Gezondheid. Mooi gedaan. Heel veel succes. Santé, hè? Laten we er iets moois van maken. Dankjewel voor het kijken. En u weet nu waar u terecht kunt op Wij zijn Limburg. Website, app ook? Ja, Abo. iedereen kan zich ook. melden hè, met een vraag daar. Nou, gaan we doen. Wij zijn Limburg vanaf nu. Fijne avond. Proost. Proost.